Goedemorgen. Nou, ik ben niet in Italië. Hoewel ik natuurlijk wel een lekkere cappuccino en een questo dolce heb. Deze keer sticky dadeltaart. Ik ben bij mijn favoriete tentje. In de buurt van Haarlem. We noemen het hier altijd de Teletubbybergen, wat natuurlijk een beetje gek is. Ik zit aan de Mooie Nel bij restaurant, lunchtent, koffietent, Loef. En het is een beetje eind juni. Midzomernacht is net achter de rug. Ik ben aan het werk na mijn reisje in Italië. En ik ben toe aan vakantie. Ik heb besloten een weekje weg te gaan, want het blijft mooi weer in Nederland. En ik ga volgende week in ieder geval naar Friesland. Gewoon een paar leuke plekjes bezoeken. En ik ga jullie daarin meenemen natuurlijk, want het is gewoon een vakantietje, dus het moet er gewoon gebeuren. En misschien ga ik ook nog wel naar Noord-Duitsland. En als de kolder in mijn kop slaat, ga ik misschien nog wel naar Denemarken ook. Zo'n 600-700 kilometer om in Denemarken te komen. Nou, is iets minder. Wat je in ieder geval van mij te goed hebt en wat ik ga doen aankomende week, is de beroemde roomtour. Oftewel, de van tour. Ik ga je een rondleiding geven in de bus. Daar wordt namelijk om gevraagd. Mensen zien het allemaal een beetje half. En hoe doe je dat nou allemaal in zo'n busje? En het is allemaal klein. Dus ik ga ik ga een rondleiding geven in de bus. En dan ga je ik laat je alles zien. Van dus de vorken, de messen, van de pannetjes, van de netten waarachter ik mijn spullen bewaar, van waar ik mijn eten bewaar, waar ik mijn kleren bewaar, al mijn gadgets. Dus dat wordt hartstikke leuk. Dus dat komt volgende week. Ik weet niet of die volgende week al online komt, misschien een weekje later. Ik neem daar de tijd voor. Dus dat is leuk. Dus hou mijn kanaal in de gaten. Doe alvast even op dat belletje. Want dan word je genotificeerd wanneer de filmpjes online komen. En liken is natuurlijk altijd hartstikke leuk. En stuur die link nou ook eens gewoon naar andere mensen die het ook interessant vinden. Want ik ben een klein, maar zeer fijn kanaal. Al zeg ik het zelf.